Bedankt voor het kijken. Het is Unlocked hier. We gaan het hebben over identity-zaken in de moderne wereld. Thema's en ideeën die misschien onbekend zijn voor jou, maar wel bekend zijn bij ons en bij onze gasten vandaag. Wie ben ik nou? Ik ben Mathieu Alstrom, Business Unit Manager voor Identity in Nederland. En I love identities. Naast me heb ik ook een collega. Ik ben Roman Peters, Identity and Access Management expert, consultant, technische implementaties en adviesrol binnen de Identity and Access Management wereld. En dus ook gepassioneerd door IAM. Nou, geweldig. En aan de linkerkant heb ik ook een hele mooie gast. Chris, misschien kun je jezelf een beetje voorstellen. Dankjewel, een mooie gast. Ja. Chris Adriaanse, CEO en co-founder van Quasar. Quasar is een Belgische start-up in de cybersecurity, Customer Identity and Access Management. Eigenlijk een passie al heel mijn leven, security, cybersecurity. En beslist om in het ongewisse te springen, om zelf iets uit te bouwen. Dus daarvoor zijn we ook hier vandaag om daarover te spreken. Dus dankjewel Mathieu voor de uitnodiging. Ja, en wederzijds bedankt je wel voor het komen. Gewoon een tijd maken voor ons en voor de luisteraars en kijkers. Want ik denk, dit zijn wel hele interessante punten. Nou, Quasar. Ik ga iets heel gewoon directs vragen. Je hebt echt een hele mooie carrière. Je hebt heel veel al gedaan. Toch heb je gekozen om je eigen product te bouwen. Wat was de trigger daarvoor? Ja, ik denk ik altijd al een beetje ondernemerschap in mij heb gehad. Ik heb ook nog een start-up gehad toen ik afstudeerde van de universiteit in Eindhoven, rond indoor positioning. Maar toen wist ik nog niks over business, hoe je moest geld verdienen. Dus dat was heel leuk, maar dat draaide eigenlijk nergens op uit. Dus altijd een beetje ondernemerschap. En dan eigenlijk al die ervaring opgedaan door grote spelers te werken in deze markt. Dus ik heb bij grote spelers gewerkt, zoals ForgeRock, Old Zero, AWS, die allemaal een grote positie hebben en veel klanten hebben. En daar eigenlijk continu zaken gezien, opgemerkt, dat mij toch het gevoel gaf van ja, hier is plaats in de markt voor een extra speler. En ook het leuk gewoon om zelf iets te kunnen uitbouwen met je eigen visie, met je eigen ideeën. Dus ja, op die manier Quasar gestart. Nou, heel fijn. Zou je even Quasar kunnen samenvatten? Wat is het qua tool? Ja, dus we zijn een Customer Identity and Access Management platform. Dus dan moet je denken bijvoorbeeld als eindgebruiker, als je ergens op inlogt, stel een loyalty-programma van een commerciële speler of bij je bank of je logt in op Netflix. Je moet daar ergens gegevens geven voor in te loggen. Wel, die systemen die erachter liggen, dat is technologie dat wij voorzien bij Quasar. Dus we zijn B2B, wij verkopen aan bedrijven, zodat zij dat dan kunnen gebruiken voor hun technologie aan te bieden. Nou, je noemde zojuist een reeks van grote namen. ForgeRock, Auth0, AWS. We zijn een lesje die je gaat meenemen van je tijd bij die partijen, wat je probeert gewoon of voort te zetten of als inspiratie voor Quasar voor de bedrijfsvoering? Ja, absoluut. Toen we begonnen met Quasar was het ook van we wilden alle goede elementen meenemen dat we hebben gezien in onze carrière. Maar ook de zaken dat we gezien hebben van ja, dat werkte niet goed of wat foutjes in de manier naar de markt te gaan. Dus ja, daar hebben we sterk uit geleerd, hebben we ook allemaal meegenomen. Als we even terugblikken, dus bijvoorbeeld ForgeRock. ForgeRock deed heel veel open source, kwam echt uit de open source markt. Ze hadden heel veel klanten in overheid, telco's, banking, die soort industrieën. Maar je zag op dat moment eigenlijk de shift naar cloud. En ForgeRock was heel voorzichtig in die beslissing om naar cloud te gaan. En dat begrijp ik absoluut. Maar je zag wel die spelers die cloud-oplossingen bieden. Omdat je als je zelf je eigen zaken moet gaan beheren, wat typisch is met open source, je moet het zelf opzetten en gaan beheren, het is zwaar. Het vraagt heel veel expertise en kennis van die oplossingen. Ik kan natuurlijk met een MSP gaan werken of zo voor dat te offloaden als bedrijf, maar toch, het vraagt heel wat inspanning. En dat zag je wel bij die SaaS-bedrijven, die kunnen dat echt zo verlichten voor hun klanten. Dus ja, dat is een van die elementen die we ook hebben meegenomen. Is er een bepaalde klantensituatie, een use case, waarvan jullie dachten van joh, ja, dat wordt echt door niemand tot zover echt goed bediend? Ja, dus specifiek voor Europa. Wat wij hier vragen voor GDPR is consent management. En consent management is eigenlijk een no-brainer voor je landschap in de zin dat je dat moet hebben vanaf dat je persoonlijke data gaat capteren en gaan gebruiken. En je zag continu op de markt dat al die spelers eigenlijk continu wezen naar een tweede oplossing. Dus dan heb je een Customer Identity Access Management platform waar je al behoorlijk wat voor moet betalen. En dan voor consent management moet je dan nog een aparte oplossing bijkopen.
En het probleem is ook, die twee zijn niet sterk geïntegreerd. Mhm. Dus je kan situaties krijgen dat mensen hun data geven zonder er consent is gegeven. Want ergens op een bepaalde plek moet je zorgen, ik heb die consent management oplossing gecheckt, er is consent. Dus we hebben ook gezegd van dag 1, nee, consent management mee ingebakken, maar echt in de core, in de engine van het product, zodat het gewoon niet mogelijk is om data te capteren zonder er consent wordt gegeven. Dat is heel waardevol. En wat je zei, dat is zeker voor de Europese markt heel interessant. Identities. We hadden het er net over. En we zijn een beetje gewoon gekko's die identities leuk vinden. Wat houdt je nog steeds in beweging met IAM vandaag de dag en voor de komende 10 jaar? Waar is dat vonkje nog steeds? Dat is een heel brede vraag. Het vonkje. Dus mijn motivatie is... Ik denk dat wij allemaal worden geconfronteerd met technologie op een dagdagelijkse basis. En ik zie bijvoorbeeld mijn familie en ik zie, er is nieuwe technologie, AI-oplossingen, we gaan er nog zeker over spreken. Maar het geeft ook een beetje schrik. Je voelt bij veel mensen ook nieuwe technologie, ben ik wel veilig, waar gaat mijn data naartoe? En dat motiveert mij wel in de zin van, ik denk dat er betere oplossingen kunnen gebouwd worden voor de toekomst ook. Waar dat we veel beter rekening houden met de eindgebruiker, met hun data, met hun eigen voorkeuren, van wil ik delen, ja of nee. Terwijl het vandaag nogal heel sterk een model is dat er data wordt gegraaid en dat gebruikers eigenlijk altijd een beetje in de regen staan buiten als er problemen zijn. Dus ja. Een beetje het concept van de controle bewaren over de data, daar merk ik dat jullie heel hard mee bezig zijn. En dat komt waarschijnlijk vanuit uw background. Kun je nog daar iets meer over kunt vertellen? Mijn background van de universiteit, van de privacy. Inderdaad. Ja, ik heb wel jongs af aan geïnteresseerd in alle aspecten zoals privacy, identity. Omdat ik denk, we hebben de fysieke wereld. En wij worden voorgesteld in de digitale wereld door onze digitale identiteit. Dus het is ook heel belangrijk dat je eigen persoonlijkheid, je eigen voorkeuren, hoe dat je wilt leven, dat je dat ook in de digitale wereld kunt krijgen. Maar daar zit je natuurlijk veel sneller geconfronteerd met grote spelers. Ook geconfronteerd met het feit dat veel mensen gewoon niet begrijpen wat er daar allemaal afspeelt. Als zij ergens op een applicatie inloggen, zij denken ook niet bij na wat die applicatie allemaal capteert van data bijvoorbeeld. Dus ja. Want wat is dan jullie visie als Quasar zijnde op privacy in het algemeen? Wat is het consent management ingebakken? Dat is één aspect. Zijn er zo nog zaken die jullie in jullie visie steken, die dat ook de technologie dan in een bepaalde richting drijft? Ja, het idee van ownership over data is heel moeilijk. Het ligt heel moeilijk natuurlijk, want we verkopen B2B, dus bedrijven kopen onze oplossing. En er is altijd een beetje die frictie tussen bedrijven vinden de data is van hun, maar de eindgebruiker heeft ook zijn eigen data. Dus daar een goede balans in zoeken en terug meer ownership en controle geven over de data aan de eindgebruiker. En er zijn hele mooie filosofieën, bijvoorbeeld in België. Solid is zo'n initiatief. Komt eigenlijk van Sir Tim Berners-Lee, een van de founders van het internet. En het idee is echt van als je meer ownership over je data hebt, dan kun je ook die data meenemen. En dat vind ik ook een fantastisch concept en ik hoop dat we daar ooit zullen geraken. Dat je bijvoorbeeld zegt van alles wat je op Netflix hebt gezien, en nu zit dat bij Netflix. Netflix zal dat ook niet vrijgeven. Maar stel in de toekomst zit dat in je eigen databox of kluis, dan kan je dat meenemen. Dan kan je dus bijvoorbeeld naar een andere service gaan die bijvoorbeeld zegt van wij gaan iets met AI doen om uit te dokteren wat voor persoon jij bent op basis van wat jij ziet. Ja, dan kan je dat wel enabelen. Dus ik denk ook dat dat veel beter is voor een gezond ecosysteem van bedrijven, omdat open data biedt ook meer kansen voor bedrijven om diensten uit te bouwen. Ja, akkoord. Ik vind het een hele mooie sociale visie. En ik denk dat is... het is een van de toegevoegde waarden van je eigen product op de markt zetten. En dan heb je de grip in je eigen handen uiteindelijk. Wat de burger hiervan kan verwachten en kan verdienen. Of van profiteren. Heel fijn. Nou, ik denk van de visie en motivatie is voor mij heel duidelijk. Daar zit echt een hele menselijke aspect achter. Dat vind ik super tof. Ook gewoon dat alle lessen van toenmalige werkende gevers eigenlijk zijn meegenomen een beetje voor de visie. Misschien kunnen we een beetje over de vervolgstukken dan hebben. Ja, inderdaad. Misschien nog even terugkeren naar hoe Quasar tot stand is gekomen, want we zijn daar net al een beetje over gegaan. Maar bepaalde
Je hebt al aangehaald van het consent management. Waren er nog van die zaken dat je door te werken bij een ForgeRock, OutZero, AWS, AWS, zijn er nog zaken die naar voren kwamen van dit willen wij anders aanpakken of hier hebben wij een totaal andere visie? Kan je daar nog wat voorbeelden van geven? Ja, dus bijvoorbeeld focus op developers. Ik denk traditioneel cybersecurity was heel hard gefocust op security professionals of system engineers en administrators. Toch een heel ander profiel is van mensen. Hè. Zij verwachten een interface en dan kunnen zij daar aangeven wat er kan of niet mag. Maar nu vandaag zie je zeker voor CIAM-oplossingen, die moeten geïntegreerd worden in een landschap waar developers eigenlijk actief zijn. Hè. Frontends, mobile apps, AI-agents, het zijn developers die het allemaal bouwen. Dus ook vooral die focus op developers, omdat zij moeten het integreren. Hè. En hoe gemakkelijker het gaat voor hun, hoe meer zij die tools krijgen, dat zij vertrouwd mee zijn, ook hoe succesvoller klanten kunnen zijn in projecten op te leveren. Dus van dag 1 bijvoorbeeld alles via API. En dat gaat heel ver, hè. Dus wij gaan veel verder als andere spelers in dat sommige gevoelige elementen, zoals bijvoorbeeld een tenant opspinnen, kunnen wij via API. Ja. Laten wij toe via API. Omdat wij bijvoorbeeld denken aan heel grote B2B SaaS-spelers, die bijvoorbeeld per klant gewoon on the fly een tenant wil opspinnen voor dit te configureren. Ja, bij heel veel grote spelers laten zij dat niet toe. Dan moet je via een UI gaan, wat heel moeilijk is voor het automatiseren. Dus dat is bijvoorbeeld één voorbeeld van alles via API. Die API-dingen. Ik kan wel zeggen dat ik ondertussen ook al lichtelijk expert vind worden in Quasar. En ik merk heel hard dat inderdaad alles API van de management, maar ook het authenticatie gebeuren. Alles is API-focused. Dus dat is akkoord dat dat wel een hele krachtige is om te richten richting developers. En een aspect dat ook altijd naar voren komt bij developers is flexibiliteit. Hoe aardt zich dat in jullie visie over Quasar? Ja, dus rond flexibiliteit denk ik vooral extensions. Dus het concept dat je eigenlijk custom code op het platform kan toevoegen. Het is eigenlijk achterliggend gebouwd op AWS Lambda. Het concept van serverless function. Je kunt er code meegeven en wordt eigenlijk via het platform voorzien. En dat geeft je de optie natuurlijk om in te pluggen op een heel event-based systeem. Want dat is ook een van de zaken. Om heel coole dingen mee te doen, akkoord. Ja, we hebben dus vandaag gezegd van het is een event-driven design. Dus alles genereert events. Events zijn ook ineens de auditlogs, waar we alles kunnen mee laten zien wat er gebeurd is. Maar ook de mogelijkheid je kunt op al die events inpluggen. Dus whatever use case dat je hebt, je kan daar uiteindelijk een extension opbouwen. Daar kan je custom code doen, je kan API's aanroepen. Eigenlijk heel veel flexibiliteit. Ja. Even weggaan van het developer aspect. Op jullie site staat ook dat jullie een Customer Identity and Privacy platform zijn. Wat is het verschil voor ik denk heel veel mensen gaan nog niet die term gehoord hebben. Hoe zou je zelf verwoorden wat het verschil is tussen een Customer Identity and Privacy platform en het klassieke CIM platform? Ja, de term privacy hebben we specifiek gekozen, omdat we ons willen differentiëren, vooral op dat aspect, dat we dus veel meer met de user bezig zijn, consent management, de data, ownership. Dus vooral daarom die focus op privacy. En ook niet zo slecht om de term access daar iets of wat uit te halen uit die naam, omdat access management kan heel complex worden. Ik denk dat jullie zijn ook experts in het domein, jullie weten dat. Dan kom je heel snel in fine-grained authorization en dat is een hele wereld op zich met allemaal heel sterke spelers ook in de markt. Ze willen ook gewoon vandaag heel duidelijk maken van wij zijn niet een puur sang access management speler. Als je echt kijkt naar fine-grained authorization, dan zijn er andere spelers die dat kunnen aanvullen. En is daar ook in richting toekomst dan, zouden jullie daar wel dan nog mee opnemen? Of is het puur, we blijven focussen op die identity en privacy platform en niet meer dan dat? Ja, inderdaad. Ja, omdat we voelen dat het access management stuk, het is heel actief in de markt. Er zijn heel verschillende spelers, heel sterke spelers. En als we daar willen gaan concurreren, dan moeten we echt al een heel nieuw product uitbouwen, denk ik, om daar iets te gaan doen. Het verleden hebben we wel rond graph-based authorization gewerkt. Dat is nog wel een idee dat we nog wel vasthouden. Maar eigenlijk bij ons, de North Star, zit er eerder richting de data. Ja, oké. Dus de North Star vermeld je. Hoe ziet de roadmap eruit van Quasar? Wat is de ultieme North Star en hoe
Gaat die evolueren over de jaren heen? Of wat zijn de eerste stappen die gezet zullen worden in de eerstkomende maanden, jaren? Ja, we hebben een heel duidelijke Noordstar die eigenlijk al van dag 1 van Quasar duidelijk is. Die ligt wel heel ver in de toekomst. Hopelijk. Hopelijk komt die wat sneller. En dat is echt het idee van rond de data te kunnen werken. Eigenlijk zien we de data meer strategischer dan het CIAM-platform zelf. Het CIAM-platform is eigenlijk de toegang, de controle, consent. Oké, dat zijn allemaal tools om iets te activeren. Maar de data, eens dat je dat vertrouwen van de eindgebruiker en van de klanten hebt, kun je met die data wel veel meer gaan doen. En ik denk dat vandaag heel veel spelers in de markt dat nog niet helemaal beseffen, denk ik, welke rol een CIAM-platform kan spelen in de datamarkt. Zeker vandaag, AI-agents, je gaat ze toegang geven tot je data. Ja, uiteindelijk zal daar een CIAM-oplossing zijn die bepaalt hoeveel mag die AI-agent zien van die data. Dus ik denk wie dat de data kan bemachtigen, beheren, toegankelijk maken, maar op een manier dat de eindgebruiker involved is en transparantie en consent aanwezig is, die kan ook heel dat ecosysteem gaan activeren. Dus ja, Noordstar is echt wel data. Ja. Oké. En dan vooral ook de data natuurlijk op zo'n manier dat de gebruiker controle heeft. Absoluut, om binnen jullie visie te blijven, uiteraard. Ja. En hoe onderscheidt Quasar zich dan nog binnen dus het datafocus? Zijn er nog aspecten waar dat Quasar zich kan onderscheiden met andere producten? We hebben al enkele dingen aangehaald, maar misschien dat er nog zijn die je op top of mind hebt? Ja, focus op Europese markt. Ik heb altijd voor Amerikaanse spelers gewerkt. Eigenlijk, het waren het niet Amerikaanse spelers in het begin. Dus als je de origin stories kent van die vorige spelers, die komen eigenlijk vanuit Europa en Zuid-Amerika. Achteraf zijn ze door investeerders naar Amerika getrokken. Je merkt wel voor Amerikaanse bedrijven, heel vaak is de focus US first. Dus eerst de Amerikaanse markt en ze zien Europa eerder als een satellietmarkt van oké, we hebben een product, we gaan dat nu ook op Europa loslaten. Maar dat betekent dat niet altijd de features en de insteek gericht is op Europa. Dus wat we ook altijd voelden vroeger was bijvoorbeeld Europese initiatieven zoals IDAS. Ik denk dat we er ook nog aan over spreken. Maar bijvoorbeeld nationaal initiatieven zoals in België hebben we It's Me, heel populair. Maar heel vaak die platformen kunnen daar niet mee integreren. Omdat wij in Europa nogal vrij hoge standaarden vragen rond security. En dan zie je dat ze daar eigenlijk niet op gefocust zijn, ze kunnen dat niet ondersteunen. En dan zeggen ze, je moet met een derde partij nog bij integreren die als proxy gaat fungeren ertussen. En dat zagen wij ook direct van, we willen een Europese oplossing zijn die van dag 1 ook gewoon dat begrijpt, die initiatieven, en zorgt dat Europese klanten ook direct toegang krijgen om daarop aan te sluiten. Ja, zeker in de huidige geopolitieke situatie is dat heel, heel waardevol geweest, maar ik denk jullie focus is al ver voor dat de huidige situatie, daar gaan we zeker niet op ingaan, maar voordat die situatie zich heeft ontplooid, waren jullie al bezig met die focus op Europese markten natuurlijk. Dus het is echt een van de core elementen van het product. Eigenlijk daarop inhaken. Zie je nou een verschil in hoe Europese bedrijven identity bekijken vergeleken met Amerikaanse bedrijven? Dat echt in de aard van verwachten ze van identity, wat ze daarmee willen? Dus daar zit er ook een verschil in de klantenbasis, zeg maar. Dat de Europese bedrijven iets anders verwachten dan de Amerikaanse. Of een andere benadering hebben misschien. Je voelt dat het aan het veranderen is. Maar heel traag. We hebben natuurlijk heel wat gebeurtenissen, internationaal landschap, doordat ik wel denk dat we meer in vraag stellen, buitenlandse technologie. Dat is niet alleen Amerika, dat is ook China, de afhankelijkheid van China op technologie. Dus er worden wel vragen gesteld, maar voor grote bedrijven is het toch heel moeilijk om verschillende keuzes te maken. Zeker als bepaalde industrieën heel hard domineren. Zeker in technologie. Amerika is een heel leidende sector. Dus het is heel moeilijk om daar soms naast te kijken. Maar we zien wel bij klanten dat er toch meer vragen komen, zeker vanuit de DPO-office of vanuit de security teams, van oké, wat voor garanties kunnen jullie geven, waar draaien jullie, wat is de wetgeving, et cetera. Dus we zien wel beweging, ja. Zie je ook een verschil van IDAS, een van de struikelblokken is dat het een mooi initiatief, maar elke lidstaat mocht zijn eigen oplossing in de eerste instantie bedenken, uitwerken en nu zitten we met interoperability.
zie je dat ook in de aard van denken? Gewoon van noord tot zuid. Dus dat de Scandinavische landen misschien iets anders denken over identity dan Italië. Om iets geks te noemen. Ja, absoluut. Ja, ik denk het is een beetje een handicap van Europa is dat we heel verdeeld zijn. Hè, dus alle verschillende lidstaten. Andere insteek, soms andere culturen ook. Je hebt bepaalde landen waar nationale identiteit gewoon heel gevoelig ligt. In andere landen zoals België, waar we het heel gewoon zijn dat de staat jou een identiteit geeft. Maar het is ook, denk ik, ja, de zin voor risico te willen nemen, de innovatiedrang. Bijvoorbeeld, mijn ervaring is in het noorden van Europa ga je veel meer innovatie tegenkomen. Je hebt voor IKEA gewerkt, dus zeker een innovatief bedrijf. Maar als je naar het zuiden gaat, ja, dan zie je al wat andere markttendensen, misschien iets meer lokaler. En zie je dat ook evolueren door de jaren heen? Heb je dat zien evolueren, of misschien stabiliseren? Ja, ik denk Europa is aan het groeien, maar het gaat traag. Het mag denk ik wel wat een beetje sneller gaan. Ik ben in het verleden ook betrokken geweest bij andere Europese initiatieven. Dus als je nog goed weet, IDAS was eerst Stork. Stork was eigenlijk een POC van Europa om te kijken of dat het ging werken. En dan de eerste IDAS-versie was met SAML helemaal uitgewerkt. En daar heb ik ook toen mee aan gewerkt en uitgezet. Maar je zag toen ook van ja, heel veel mooie ideeën, maar dan nationaal blokkeerde het. Heel vaak blokkeert het op het publiek-privé, die grens. Ja, want het wordt heel sterk vanuit de publieke sector gepusht. Maar ja, de publieke sector is niet heel goed in zaken commercieel in de markt zetten. Dus daar strookt het dan een beetje. Ik heb ook meegewerkt aan e-erkenning in Nederland, IDIN. En dan in de UK Verify Scheme. Dus nu gaan ze weer een nieuw identity-programma opstarten. Maar overal zie je dat het ligt moeilijk van hoe publiek en privé samenwerken om iets goed in de markt te zetten. En ik denk ook met IDAS 2.0, de mobile wallet gegeven. Ja, we moeten gaan kijken hoe zich dat uitspeelt. Want heel vaak in heel veel van die workshops onderschatten ze de marktdynamiek. En ik kan me heel goed workshops herinneren waar er werd gezegd, wat is het economische model? Waarom gaan spelers dit doen en hoe verdienen zij hieraan? En daar wordt vaak te laat over nagedacht. Ja. En ik weet nu ook bij de mobile wallet, IDAS 2.0, er zijn verschillende spelers in dat ecosysteem die een rol moeten spelen. Maar het is nog niet duidelijk hoe dat verschillende van die rollen hun geld gaan verdienen. Ja, dat is een probleem. Daarop inhaken. Als we het hebben over wat misschien wat onhandig was met GDPR. Het heeft uiteindelijk gewoon de prijs bepaald van data. Want als je gewoon tussen haakjes malafide gewoon data wil gewoon binnenharken, dan betaal je gewoon je boete. En dan heb je gewoon de data van x aantal Europese gewoon burgers. Zijn er risico's voor de toekomst die we kunnen mijden op basis van die kennis? Open vraag. Het is, en er is ook een antwoord trouwens. Dus je vraag rond GDPR, rond de boetes, rond de wetgeving. Ja. Je ziet inderdaad dat grote bedrijven, we kennen ze, Facebook, Google, etc., die zeggen oké, die GDPR-fines, we nemen het wel. Cost of doing business. Ja, want we kunnen dat betalen. Nu heb ik ook gemerkt dat dat wel standaard een beetje in het DNA zit van Amerikaanse cultuur. Amerikaanse cultuur heeft veel meer dat lawsuit gegeven. Zij zijn eigenlijk altijd voorbereid op een rechtszaak en dat wordt gewoon al mee ingerekend bij het begin. En je ziet ook gewoon dat zij heel pragmatisch kijken van wat is de kost van het effectief doen of wat is de kost van de boete. Zoals je zegt, Mathieu. En heel vaak gaan zij, oké, we pakken die kost van die boete wel. En dat is natuurlijk heel jammer. Ik denk, we zijn Europeanen, we komen uit Europa en wij snappen de filosofie achter die wetgeving. En dat hebben we ook altijd gezegd met Quasar, wij willen een ethisch bedrijf zijn. Wij willen niet een bedrijf zijn dat zegt, wetgeving, we lappen het aan ons laars en we wachten tot de boete komt. Nee, wij zien de filosofie daarachter en wij willen dat ook respecteren. En misschien zelfs in bijdragen, denk ik dan. Ja. Inderdaad. Op dat filosofische stuk zie je dan ook schuiving in de markt richting cloud appetite, zeg maar. Dat bedrijven iets minder of meer openstaan voor cloud, iets meer naar Europa trekken. Zie je daar ook schuivingen in? Ja, absoluut. Ik denk draaien op Amerikaanse cloud wordt nu sneller in vraag getrokken. Maar het is een moeilijk gegeven.
Want als je kijkt naar de markt van cloud providers, zijn er Europese cloud providers? Ja, er zijn Europese cloud providers. Hebben die dezelfde track record als Amazon? Nee. Hebben die dezelfde portfolio als Amazon? Nee. Dus praktisch voor een bedrijf om te zeggen, we gaan hier naar een Europese speler gaan, is heel complex, heel moeilijk. Dus ik zie het doorgaans niet. Grote bedrijven willen ook betrouwbaarheid boven alles. Dus zij draaien nog liever Amerikaanse cloud, wetende van oké, we hebben hier wel goede uptime en availability, versus het risico nemen om op lokale speler te gaan. Maar het wordt zeker meer in vraag getrokken en je ziet ook veel meer wel terug opnieuw. Want ik denk, het komt en het gaat altijd een beetje. Hè, terug het on-prem gegeven of het hybride cloud gegeven. Het speelt altijd wel, ja. Ja. Oké, heel interessant. Ik denk dat we kunnen dus overgaan naar een ander topic. Het is al licht aangehaald. AI en IAM. Eerste gedachte als ik die twee in één zin giet gewoon. Wat zijn de eerste gedachten die bij u opgaan? In het algemeen over AI denk ik veelbelovende technologie. Ik denk dat we absoluut zien wat AI allemaal kan doen. Maar AI brengt ook veel gevaren met zich mee. Zeker als we heel snel willen inzetten op die technologie zonder daar al te goed over na te denken. Dus ik hoor ook wel ergens in mijn hoofd recipe for disaster. Om het onbezonnen te gaan combineren. Maar ik denk met elke nieuwe technologie is het... Je moet het ook een beetje aankijken en zien, oké, wat werkt niet. Waar willen we uiteindelijk op inzetten? En het is wel duidelijk dat er een aantal domeinen zijn die wel heel veel voordelen kunnen bieden met AI. En andere waar dat ik denk, ja, als we daar AI gaan toepassen, dan wordt het al een beetje moeilijker. Een voorbeeld geven hoe dat specifiek AI, op welk IAM-niveau, waar zie je de meeste succes tot slagen van een AI-toevoeging in de IAM-wereld? Het data- en reporting aspect. Dus voor bedrijven, ze hebben gigantische IAM-stacks met verschillende oplossingen. Vaak het overzicht krijgen over al die data, zeer uitdagend. Of specifieke vragen. Ik denk vooral in het access management gegeven, van wie kan wat. Ik denk dat AI-tools daar best goed in zijn om die vragen te kunnen beantwoorden. Het voordeel is daar ook, mocht die AI-tool daar een beetje hallucineren, dat is nog geen ramp. Je stelt informatieve vragen, je gaat daar nog niet bepalen wat de policies moeten zijn. Dus ik denk, het data-aspect en daar inzicht op krijgen, ik denk dat AI een grote rol kan spelen. Een beetje dan richting de anomaly detection, dat tegenwoordig in access management soms, dat is een van de aspecten dat ik zie dat grote spelers op inzetten om een soort van risicoscore te gaan berekenen aan de hand van AI of ook gewoon advanced analytics wordt het dan genoemd. En daar ook tegelijkertijd machine learning. Ik denk wel akkoord dat inderdaad wel een aspect gaan zijn. Willen jullie dat bij Quasar ook, dergelijke zaken? Of wat is jullie visie op AI en de invloed op Quasar en ontwikkeling binnen Quasar? Of extra functionaliteiten? Dus threat detection, absoluut. Ik denk dat we ook de term AI eventjes moeten verduidelijken. Want het is een brede term en tegenwoordig wordt alles onder AI gegooid. Threat detection zit voor mij eerder in het meer traditionele machine learning aspect. Bijvoorbeeld GenAI, dat gaat daar niet veel kunnen doen, want we moeten juist beslissingen nemen. Hè. Dus er is ook een impact als je foute beslissingen neemt daar. Dus ik zie eerder naar machine learning aspecten en die zijn er vandaag al. Hè. Dus absoluut, met Quasar ook zetten we daarop in. We hebben intelligente threat detection modellen die kijken naar het gedrag. En dat gaat heel hoog in de stack. Dus typisch voor spelers zie je dat. Dan kijken ze bijvoorbeeld eerst op netwerkniveau, gaan ze naar een IP kijken en de score daar rond. Maar dan ga je hoger en hoger in de stack van tokens en accounts en kijken hoe dat die gebruikt worden. En daar zetten we ook absoluut op in. In de zin van dat er continu scores worden berekend en geëvalueerd om te kijken van is hier vreemd gedrag en moeten we daar iets tegen doen. Zijn jullie daar vandaag al effectief stappen in aan het zetten? Want uiteindelijk, er is een hele hoop aan events. Heel het platform is event-driven. Heel veel data. Wordt daar al aan gewerkt om daar iets aan toe te voegen met machine learning om bepaalde zaken op te sporen? Ja, absoluut. Ik denk, wij zijn nu ook van de stack naar beneden naar boven aan het werken. Dus gewoon, het is gemakkelijker om beneden te beginnen naar boven te werken. Maar we hebben nu ook al op accountniveau die insights.
Het is niet zo heel transparant voor onze klanten, omdat daar niet veel instellingen zijn of configuraties, wordt eigenlijk door het platform gedaan. En het mooie daar ook is, en daar geloof ik wel ook de kracht van een SaaS-oplossing, is je ziet alles. Hè? Terwijl als je één klant hebt, je ziet alleen maar je eigen setup en wat daar speelt. Op een SaaS zie je veel sneller patronen over verschillende klanten heen. Kan je ook daar sneller op schakelen. Ja, ik kan net zeggen, dat is deel van het SaaS-aspect, dat niet per se te tweaken is langs de eindgebruikerkant. Eindgebruiker, de andere B2B-partners, zeg maar. Er zijn sommigen die zeggen dat eigenlijk AI-security is niks nieuws. Het is maar een opschaling van van de first principles die er al zijn. Wat verschilt is de schaal van, de snelheid van. Zou je dat ook, Ron? Nou, ik zie je knikken zo. Dus ja, ik denk in de basis is dat een statement waar je zou achter staan. Zie je kanttekeningen daaraan? Waar de basis is wel hetzelfde, maar er zijn wel een paar aandachtspunten die toch wel in de focus moeten komen. Of is het zorg dat de schaal meegaat? Ja, ik denk de revolutie die we hebben gezien op AI is generative AI. LLM-modellen. Die ook aandrijven nu dat we richting agents aan het werken zijn. Ik denk agents brengen heel wat verschillende zaken met zich mee. Niet alleen die LLM, maar ook alle technologie. Het is een beetje een culminatie van het werk in het AI-domein, het machine learning-domein, waar heel veel druk achter zit en heel veel geld ook wordt in geïnvesteerd. Dus we zien daar absoluut dat er mooie stappen worden genomen. Hoe is, zou een Quasar, want je zegt inderdaad agents wordt aangehaald, een heel hot topic de laatste tijd, en met heel veel gevaren ook, naar mijn mening op dit moment nog. Hoe zou een Quasar daarin kunnen een bedrijf de exposure van richting agents eigenlijk kunnen limiteren? Heb je daar een visie over? Ja, absoluut. Dus AI-agents moeten toegang krijgen tot data, tot API's, om eventueel zaken te mogen doen in jouw naam bijvoorbeeld. Het goede is dat in de community er toch al wel erkenning is van de security standaarden die we vandaag hebben, rond OAuth 2, OpenID Connect, daar ook voor kunnen gebruikt worden. Nu, er zijn zeker wel wat uitdagingen in die modellen, daar wordt aan gewerkt. Maar het goede is, we kunnen op diezelfde fundering doorbouwen. En bijvoorbeeld een heel mooi om te zien is dat MCP, Model Context Protocol, toch vrij populair is, mee in een standaard heeft opgenomen van wij adviseren OAuth 2 voor de beveiliging van die API's. En dat is natuurlijk waar Quasar binnenkomt. Wij zijn volledig op die standaarden gebaseerd. En wij kunnen dus ook dergelijke API's afschermen. Ja. En door Quasar geven we dan eigenlijk de gebruiker de kans om zelf daar controle over te geven. Van wat kunnen ze zien, hoe ver gaat dat, de consent management daar rond. Dus we zien ons echt in een laag van, als de agent connecteert, tot die API's, daar kunnen wij een rol spelen. Ja, je had inderdaad, hoe dat ik het zie, is dat er eigenlijk twee paden of twee dingen naar voren geschoven worden. Enerzijds heb je inderdaad de OpenID Foundation die zegt we hebben bijna of een heel deel al in place en zijn dan heel wat drafts aan het werken om bepaalde standaarden te gaan aanpassen of extensions op OAuth te gaan toepassen voor governance van bots of van agents, voor weet ik veel wat nog allemaal. Maar er is ook een tegenbeweging, ik denk de Cloud Native Foundation, als ik het goed heb, die eigenlijk vanuit het startpunt begint met de standaarden die er vandaag zijn eigenlijk niet opgewassen tegen het agent-verhaal. Wat is uw kijk daarop? Ik weet dat in elke discussie elke partij wel een geldig argument heeft. Dus ik ga niet zeggen dat zij geen argument hebben. Ik denk dat er zeker uitdagingen zijn, waar we ook vandaag niet weten hoe dat we die zaken goed kunnen aanpakken. Maar de vraag is het beter om van scratch te beginnen, om iets nieuws uit te bouwen, of bouwen we verder op wat we al hebben? Ik denk in security is daar vaak een uitzondering. Ik denk in andere industrieën kunnen we zeggen, van scratch, beginnen terug opnieuw. Maar security is zeer moeilijk. En mijn ervaring is ook met standaarden, ik zit nu ook al 10 jaar in die standaarden, is elk klein ding, elke kleine parameter dat je denkt, wat doet die parameter nu eigenlijk in dat protocol, heeft een functie. En dat heeft heel lang geduurd voor die mensen om daarachter te komen. Dus ik zie liever doorbouwen op een bestaand protocol, uit dokteren waar zitten de uitdagingen, hoe kunnen we die aanvullen, dan helemaal terug
naar start gaan. Ja, ik volg persoonlijk ook die mening wel dat naar mijn... Oké, er zijn aanpassingen nodig en zeker het governance-verhaal van agents is niet op dit moment... Er staat al DCR, Dynamic Client Registration, is al in place, maar er zorgt niks voor dat er ook agents terug verwijderd zouden worden, terwijl dat heel het doel van agents, dat die net maar een heel gelimiteerde periode, een gelimiteerde set van functies gaan kunnen doen in naam van een eindgebruiker. Dus helemaal akkoord om eerder verder te bouwen op de bestaande zaken dan ik weet niet, Matteo, dat jij daar een andere mening over hebt. Maar, Nee, helemaal. Ik ben helemaal met je eens. Ik denk gewoon dat is een van de fijne punten waarom ik MCP zo leuk vind. Het is een verlengstuk van. Dus je begint bij de basis van die API security en dan hoef je het niet helemaal opnieuw uit te vinden. Zet je wel gewoon even een laagje erbovenop die wel geschikt is voor wat je vandaag moet doen. En dan kun je focussen op de nieuwe vraagstukken in plaats van echt alles opnieuw moeten uitwerken en dan een nieuw protocol moeten implementeren. Een beetje een verlengstuk daarvan. Je had het over data en protocollen. Shared Signals Framework, SSF. Is dat iets wat jij ziet de markt bewegen in de toekomst? Ja, absoluut. Shared Signals Framework, er is al heel goede adoptie. Ook door grote spelers. Ik denk zeker in Customer Identity Space. De grote spelers moeten meegaan. Dan denk je dus echt aan Apple, aan Google, aan Microsoft. Omdat zij toch een hele grote customer base hebben. En als zij meegaan in een bepaald verhaal, dan is er vaak ook heel wat adoptie in de markt. Dus ja, heel goede signalen. En ook als Quasar, als cloud-oplossing, kijken wij er ook absoluut naar om mee in dat ecosysteem te stappen. Ja, ik denk dat er zitten heel veel potentiepunten aan. Als je gewoon wat breder kijkt, identity, komende 3 à 5 jaar. We hebben het over AIDAS gehad, we hebben het over AI gehad, we hebben het over heel veel gehad. Hoe zie jij gewoon de markt ontwikkelen op heel veel, je mag wel vrij invullen voor de eindgebruiker, voor de bedrijven, instanties, noem maar op. Ja, ik denk dat er een aantal dingen spelen op grote globale schaal. En daar gaan we moeten zien hoe dat zich uitwerkt. Uiteindelijk moet je denken, de markten bewegen volgens die stromingen. Eén is internationale gegevens. Daar kijk ik ook heel sterk naar uit. Van, ja, wat gaat de impact zijn op Europa? Er is heel veel Europese wetgeving ook in de maak nu, waar heel wat wordt gelobbyd om die tegen te houden. Je hebt de AI Act bijvoorbeeld, daar wordt heel wat gelobbyd om die af te zwakken. Je hebt de Data Act bijvoorbeeld. Daar zit allemaal wel goede filosofie achter. En ik begrijp ook waarom sommige mensen zeggen het is te veel wetgeving. Ook akkoord, het is te veel wetgeving. Maar er zit een goede filosofie achter. En ik denk als Europa het goed kan aanpakken, dus een combinatie van wetgeving, maar gereduceerde wetgeving, compacter, begrijpbaarder, plus het goed uitwerken van de technologiemarkt, want dat is echt wel een probleem in Europa, dat onze technologiemarkt niet goed uitgewerkt is, dan kunnen wij zelf heel sterk staan op eigen benen. Maar dat gaat vooral bepaald worden door hoe gaat Amerika zich bewegen naar ons toe in de komende jaren. We hebben Trump in Amerika, er zijn al incidenten geweest, bijvoorbeeld met het Hof in Den Haag, denk ik, als ik het goed voor heb. En Microsoft klopt. Heeft toen de toegang ontzegd op een bevel van het Witte Huis. Dus ja, dat gaat allemaal leiden tot hoe ver gaan we gaan daarin. Europa is nu ook bezig aan een sovereignty framework. Dat dus bij Europese tenders, want nu zie je vaak bij Europese tenders komen buitenlandse bedrijven, die komen meedoen in die tender. En we zien eigenlijk in Europa, daardoor verliezen we ook heel wat aan buitenlandse ondernemingen. En ze hebben een sovereignty framework uitgewerkt om een soort van gradatie te maken, seals noemt dat, om aan te geven hoe ver beschermt dit de Europese soevereiniteit. Ja. Het kan heel sterk zijn als dat wordt uitgewerkt, dan kan het de Europese markt extra boost geven, want dan komen de Europese spelers sterker uit de bus. Ja. Okay. Over UX voor privacy. Want ik was niet te lang geleden in Nijmegen. Ze waren een van de koplopergemeentes voor AIDAS en gewoon het ontwikkelen van de wallet. En ze hadden een proefprogramma met hun IFI. Dus de wallet voor de burger uiteindelijk. Met alle basisgegevens. Je kunt delen met wie dan ook. En ik was daarvoor helemaal long on wallets. Dat was echt de toekomst. Ze konden niet stuk. Ik zag de resultaten van dat proefprogramma. En ik stond even bij stil. Ik ben wel heel gedigitaliseerd. Dus
voor mij is het gewoon echt een koud kunstje om dat soort dingen gewoon te regelen. Maar wat ze goed hadden gedaan, ze hadden ouderen meegenomen. Ze hadden mensen die misschien wat minder handig zijn met digitale zaken ook meegenomen naar het proefprogramma. En zag ik in de app dat de UX eigenlijk niet, in ieder geval van mijn gevoel, nog niet klaar was voor lancering. Heb jij een mening daarover? Wat moet de UX bieden voor de eigen gebruiker? Hoe vinden we de juiste balans tussen capabiliteit, functionaliteit en liggen er risico's aan te veel bieden zonder de burger mee te nemen misschien? Ja, user experience gaat altijd meespelen in adoptie van een product. We hebben heel vaak gezien dat we soms denken qua technologie of security, het ziet er allemaal heel mooi uit, mooie tekeningetjes, maar dan eigenlijk in UX heel complex is. Ik denk bijvoorbeeld, wij weten heel veel in Identity, heel veel met redirects werkt. Mhm. Ja, het user experience redirects is niet altijd heel leuk. Mhm. Dus ja, user experience is heel drijvend in wat wordt aangenomen door de markt. En ik denk dat we daar ook vaak moeten kijken naar goede voorbeelden, zoals Apple bijvoorbeeld. Bij hun staat UX helemaal bovenaan. Mhm. En Mathieu weet dit, want ik heb daar nog een taak rond gegeven. Ik heb er een mening over gegeven, over die wallets. Dat ik wel heel sterk denk van, ja, spelers als Apple, zij kunnen daar heel sterk in zijn. Want zij weten heel goed hoe dat ze die UX moeten goed krijgen. Zij hebben al die klantenrelatie, dus zij moeten niet... Het is niet een onbekende technologie die dat moet jou proberen te overtuigen. Je kent Apple al, je hebt dat vertrouwen al. Ze kunnen heel gemakkelijk daarmee in de markt gaan. En dat is ook waarom ik denk dat met wallets we toch gaan zien dat die grote spelers daar eigenlijk voordeel uit halen. Mhm. Dat het moeilijk is voor kleinere bedrijven om zelf met een wallet af te komen. Ja, het is een beetje de battle voor de wallet, maar eigenlijk zijn er maar enkele echt contenders die de kracht hebben om eventueel een unified wallet te creëren. Ja. En het beheren van al dat data, daar zit Quasar echt als koppelstuk in het hele verhaal een beetje in. Zijn er use cases die uit AIDAS volgen waarvan je denkt, nou, daar zit de markt echt voor ons perfect in elkaar. Als Quasar zijnde. Ja, ik denk het mooie aan de wallets is dat de data wordt portable. Dus in de plaats dat de overheid centraal op data zit, wordt het terug in de handen gegeven van de eindgebruiker. Dus het zit zeker in lijn van de filosofie. Data terug bij de eindgebruiker maakt het ook toegankelijker. Dus ik denk dat aspect van AIDAS spreekt ons zeker aan. Maar we zouden het nog graag nog verder zien gaan. Ik denk Vertel. dat AIDAS... Ja? Het gaat eigenlijk bijna over je paspoort of je ID-kaart. Sommigen die denken al een loyalty-kaart, maar het gaat al heel ver en dat is heel complex voor een loyalty-kaart. Maar wij zien graag de data nog veel breder en daarom ook dat we eerder kijken richting iets van datapods. Dat is het idee achter Solid. Mhm. Omdat datapods toestaan dat je grote hoeveelheden data kan capteren. Stel je hebt bijvoorbeeld levenslang van je health fitness tracker gegevens. Dat gaat niet in een wallet. Dat zal ergens in een database moeten opgeslagen worden. Dus daarom eerder die visie van datapods, wat dat ook portable is, maar in het datapods laten het eigenlijk een beetje open van hoe dat je het implementeert. Mhm. Terwijl een wallet nogal heel specifiek is hoe het moet zijn. Met een datapod kan je eigenlijk zeggen van ofwel draait dat bij jou op de computer thuis, of dat draait in de cloud. Of je hebt op een of andere stick bij jou waar dat op staat. Dat is eigenlijk allemaal... Zie je dat daar... Want om zoiets echt naar adoption rate toe, ga je ook eerst zitten met de meer tech-savvy mensen die ten eerste al aware zijn van de bepaalde de mogelijkheden van een datapod, zelf moeten kunnen draaien, hosten. Zie je dat daar eventueel bewegingen zouden zijn dat wordt aangeboden door een bepaalde leverancier van datapods? Ja, dus een van de problemen in het Solid-ecosysteem is adoptie. Ja. Omdat ze ook, denk ik, te laat naar user experience kijken. Vorige opmerking. Je moet denken, de meeste gebruikers begrijpen niet wat er gebeurt. Dus je moet hen eigenlijk achter de schermen begeleiden. Dat is ook de visie die wij hebben, is gebruikers bij ons, als zij op platform komen, wij maken die pot voor jou aan. Je moet daar niet bij stilstaan, je moet niet beseffen wat er gebeurt. Pot wordt er gemaakt. En op een later moment, als dat ecosysteem leeft en die gebruiker denkt, ik heb data, kan ik dat delen? Ja, je kan dat delen.
Terwijl de andere approach is dat je direct begint met die pods, maar dan zijn mensen in de war van hoe werkt dit, wat is dit? Terwijl we eerder denken, daarom dat ik denk ook, Siam-platform is login, mensen willen inloggen. Je moet nu bij NMBS ook inloggen voor een ticket te kopen. Ja. Dus mensen willen inloggen. En als je daar achterliggend dan ineens die technologie aan koppelt, dan heb je ineens heel wat gebruikers mee. En dus zie je dat dan Quasar daar als automatisch dan al een pot gaat aanmaken onder de hoed voor elke gebruiker eigenlijk? Ja, okay. Correct inderdaad. Ja. Cool. Want een ander model dat ik of ik weet niet wat dat uw mening daarover is, maar wat ik ook zie gebeuren, dat er een soort van autoriteiten of leveranciers gaat zijn van bepaalde, een soort van bank voor je data. Dat je iets in die aard, maar ik weet niet of dat daar, ik ben er totaal niet in thuis in heel het Solid verhaal. Ik weet niet of dat daar al partijen op de markt zijn die zo'n dingen aanbieden. Ja, er zijn al partijen die dat aanbieden. Vlaamse overheid ook onder andere. Ja. Maar ja, het is heel vaak dat we nu kleine datakluisjes hebben waar bijvoorbeeld notarissen zitten dan wat data in van actes of zo, of van een utility provider daar een beetje data. Het ecosysteem leeft nog niet, maar er zijn al wel die initiatieven, vooral in de publieke, semi-publieke sfeer. Daar zijn er al heel wat van die projecten, maar het is niet dat gebruikers beseffen van mijn data zit hier in een pot, ik kan dat gaan gebruiken. Dat nog niet. Ik zeg het, ik herhaal, ik ben er niet in thuis. Is er in de Solid-specificatie ook een manier dat je de data die in jouw pot zit, kan gebruiken als authenticatiemiddel bij een bepaalde andere speler die ook de Solid-standaarden ondersteunt? Dat kan, ja. Er zijn ideeën rond credentials in zo'n pot bewaren. Ja. Nu, dat ligt iets gevoeliger. En ik kan het ook zeggen, zelf een Siam-platform in de markt te zetten, is die security credentials vereisen toch een andere manier van aanpak. En oké, je kan ze in zo'n pot steken, maar bijvoorbeeld, stel je moet een hash valideren. Ja, dan moet dat eigenlijk al bijna op de edge of performance is super belangrijk. En als het dan ergens in een pot zit aan de andere kant van de wereld, ja, dat gaat gewoon niet werken. Dus ik denk dat er goede ideeën zijn, maar ik denk dat ze ook niet allemaal haalbaar zijn. Hoe is de interactie met Solid en verifiable credentials? Ja, dat hangt samen. Dus verifiable credentials is het idee, we steken het in een token eigenlijk, je data. Of een deel van de data. Het klassieke voorbeeld van je age verifiëren, dat je enkel ja of nee een boolean teruggeeft van ouder dan een bepaalde leeftijd, in plaats van heel je birthdate te gaan prijsgeven. Ja, het ligt in de lijn van gelijkaardige oplossingen. Ik denk dat een verifiable credential geeft iets meer technische controle. Terwijl een pot eerder ga je eerder moeten kijken naar de implementatie van die pot, van in hoeverre dat die de controle geeft. Maar in beide gevallen gaat het over delen van data. Dus beide technologieën kunnen dat voorzien. Het ene is al wat gelimiteerder in wat je erin kan steken dan ten opzichte van het andere. Dezelfde lijn. En zie je dat evalueren dat er... Ja, ik ben zo'n beetje op zoek van... kan het... In een ideale wereld is er maar één standaard en heeft iedereen die standaard geadopteerd. Maar ja, hoe is de mening vanuit Solid? Heb je misschien een beter perspectief over heel het wallet gebeuren? Er is interactie mogelijk, maar zijn er al stappen dat er effectief integraties tussen Solid pods en wallets mogelijk zijn? En misschien ook een bredere vraag. Hoe is Quasar daar ook al mee bezig om het soort van het verifiëren van geissuede verifiable credentials, de tokens, die effectief gaan verifiëren in dat ecosysteem terechtkomen? Is dat iets waar jullie mee bezig zijn? We houden het in de gaten. Ja. Dus als commerciële speler moeten wij continu beslissen waar gaan wij investeren. Elk stuk code dat wij bouwen of feature dat wij bouwen, moeten wij uiteindelijk heel lange tijd gaan ondersteunen. Dus bij nieuwe standaarden of nieuwe initiatieven, ook uit ervaring, ik heb heel veel initiatieven gezien, veel halen het licht niet. In de zin van mooie ideeën, maar het gaat nooit in de praktijk of adoptie blijft te klein om effectief te investeren. Dus als commercieel speler kijken we ook gewoon naar die initiatieven en zeggen oké, als er kritieke massa is en we voelen ook vooral bij klanten de vraag komen, dat zij zeggen wij zien dat komen, oké, dan kan je er beginnen investeren. Maar nu is het vooral
goed kijken, meevolgen, alles Ja. en zien naar waar het gaat. Het lijkt een interessante vraagstuk voor hybride toepassingen in de toekomst. Want we zitten dan voor de komende jaren enerzijds met decentralized identity en iets wat bij de gebruiker zit. Alsnog hebben we centralized identity ook nog draaien die bij de instantie zit. En ja, een bedrijf, een instantie, een overheid moet ze allebei zien te ondersteunen. Kan Quasar daarin helpen eigenlijk? Dus eerst en vooral decentralized identity. Het is een mooi concept. We kijken ernaar in de zin van, het past ook het decentralized data concept. De twee hangen eigenlijk een beetje aan elkaar. Terwijl het een wat meer over de identity gaat dan over de data op zich. Maar we zien ook wel, decentralized identity heeft adoptieproblemen. Centralized modellen, ik weet dat we als eindgebruiker altijd zeggen, centralized, er is één centrale autoriteit die dat allemaal ziet en kan volgen. Dat is waar, maar het is ook heel werkbaar en het is ook hoe dat heel veel zaken in de echte wereld werken. Als je kijkt naar overheden, dat zijn centrale instanties. Hè, dus een bedrijf, een typische enterprise, is een centrale instantie. Hè, als je security team zegt, dat is één centrale entiteit die alles beslist. Dus om een decentralized model ergens te gaan implementeren, het is heel uitdagend. En daar zie je ook vaak de problemen van ownership, wie is verantwoordelijk over wat, hoe economisch, hoe werken die streams, want er is daar een partij die iets moet aanleveren die niet een rechtstreekse link heeft met de afnemer, want decentralized heb je iemand die iets aanbiedt en iemand die iets afneemt, maar die zien elkaar niet. Dus hoe worden die stromen van geld geregeld? Daar zitten heel wat uitdagingen in decentralized. Dus ik denk nu leeft het vooral in bepaalde domeinen van mensen die heel enthousiast zijn, die dat heel graag willen zien. Maar om echt commerciële toepassingen te hebben, dan gaan we toch nog eerst die problemen moeten oplossen. Ja, dat is waar. Ja, eens. Ik denk dat daarom de vraag, want ik zie, het is alleen maar complexiteit. En de komende periode zoeken naar de use cases, de eerste stappen en wat het allemaal gaat betekenen voor de eindgebruiker uiteindelijk. Helemaal akkoord. Mooi. Misschien even terug verder uitzoomen en terug onze helikopter inkruipen. Wat zou jij omschrijven als een veel voorkomend misverstand over identity en access management dat op dit moment nog bij CISO's, CIO's wel heerst? Heb je daar een idee van of heb je een voorbeeld van zo'n misverstand? Ja, absoluut. En dat je graag zou zien verwijderen, dat uit de wereld zich haalt. Ja, ik denk vooral het concept van SIAM. En wat SIAM is en hoe SIAM door de business moet bekeken worden. Je ziet heel vaak dat als SIAM bekeken wordt als traditioneel identity access management vanuit de interne perspectief, dan zit je heel snel bij een security team, bij een CISO, bij een CIO. En dan wordt er te veel gekeken vanuit een governance perspectief, maar veel te weinig vanuit het innovatieve of vanuit het vanuit het aspect dat je business gaat enablen. Dus ik hoop eigenlijk dat vooral CISO's en CIO's met de business goed spreken, dat zij begrijpen dat een SIAM-oplossing cruciaal is voor customer conversion. Stel je doet e-commerce. Ja, hallo, dat is heel belangrijk. Als je zegt van je gaat daar accounts introduceren, dat je een positieve impact hebt op die revenue streams. Dus ja, dat concept dat SIAM effectief ook wel een enabler is en niet puur een compliance security aspect. Akkoord. Misschien ook nog een leuke. Zou je deze zin kunnen afmaken of invullen? Over 5 jaar zal IA minder gaan over en meer over... Over 5 jaar zal IAM minder gaan over identity en meer over context. Oké, en wat bedoel je met context? Daar ben ik intrigued. Context is het moeilijke aspect. Als je moet denken, identity is misschien de sleutel op de deur. Context is, wanneer doe je die deur open? Ja. En als ik die deur midden in de nacht open doe, op het moment dat ik normaal gezien nooit die deur open doe, die aspecten, ik denk dat in de toekomst veel sterker gaat spelen. AI-agents, ik zie Mathieu ook al knikken. Context is alles. Want die agent die gaat toegang willen hebben tot alles en begrijpen waarom, voor welke redenen, op welk moment. Gaat heel cruciaal zijn. Ja.
akkoord. Misschien nog een laatste afsluiter. Als jullie Quasers missie in 1 zin moesten beschrijven aan, laten we eerlijk zijn, Nederlands en Belgisch publiek dat allergisch is aan een hype, hoe zou die zin dan verwoord worden? In 1 zin Quaser omschrijven. Of Quasers missie. Quasar geeft je identiteit terug aan jezelf. Mooi, maar echt ontzettend bedankt voor je tijd, Chris. Quasar is een topoplossing. Ik vind het zo, waarmee je begon, echt die niche die het vult, hebben we als IAM-boeren nodig. Want de andere componenten hebben een stukje ondersteuning, een stukje lijm nodig soms. Dus ik ben blij dat jullie die stap hebben gezet om die op de markt te zetten. En dubbel en dwars blij dat jij tijd hebt genomen om met ons te spreken vandaag. En dank jullie voor mij uit te nodigen. En bedankt voor het interview. Heel graag gedaan.